Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rijtje gezet. Na de reclame gaan we onder meer kijken naar de haaien bij Playa Lagoon en stellen we de vraag: zijn de haaien gevaarlijk? Maar laten we beginnen met het belangrijkste nieuws. En we beginnen op Bonaire, want daar is een grote hoeveelheid drugs aangetroffen. Het gaat om een grote actie op zee die gisteren heeft plaatsgevonden en waarbij de kustwacht een go-fest naar de haven Chico Mercelina heeft gehaald. En daar kon iedereen en ook de camera van Live 99 op Bonaire zien dat er 5 mensen werden gearresteerd. Er werden vele zakken drugs in beslag genomen. Toen uiteindelijk weggereden werd uit de haven, ging het om minstens 2 pick-ups met een grote hoeveelheid drugs. Collega's van Live 99 beschatten dat het meer dan 1000 kilo drugs is die in beslag genomen is. En dat is een hele grote hoeveelheid. We hebben op Aruba, op Curaçao, afgelopen periode ook weer veel go-fests gehad met grote hoeveelheden drugs. Vaak met een Venezolaanse bemanning. Nu dus ook op Bonaire. En op deze beelden kunt u allemaal zien hoe het is gegaan nadat de boot aan de haven op Bonaire is gekomen. En de mensen werden afgevoerd en de drugs ook werd afgevoerd. Het is onnodig te zeggen, maar deze zaak is in onderzoek. Vandaag behandeling van de zaak Bucci. Het is een grote zaak. Vorig jaar december werd rapper Bucci op Curaçao doodgeschoten. Inmiddels zijn er 2 mensen voor die zaak gearresteerd en die kwamen gisteren allebei op Curaçao aan. Het gaat om verdachten die vanuit Bonaire overgevlogen werden naar Curaçao. Ze zitten allebei in Bonaire in voorarrest. Het gaat om een Curaçaoenaar en een man die in Nederland werd aangehouden, respectievelijk de schutter en de bestuurder. De 2 werden in jeeps naar het detentiecentrum gebracht en vanochtend, zoals u op de beelden ziet, werden ze naar de rechtbank gebracht. Daar volgt de zaak, die wordt nog niet inhoudelijk behandeld. Een datum voor de volledige behandeling volgt dan ook nog. Zoals bekend werd Bucci vorig jaar december doodgeschoten op de Rooseveltweg. De opgepakte Curaçaoenaar zou triest genoeg familie zijn van de artiest. Schorsing na dood van 2 honden. Een andere zeer treurige zaak. Arnold Dwarkasingh, hij is hoofd van de veterinaire dienst, is 3 maanden op non-actief gesteld. De minister heeft hem geschorst, wat betekent dat hij niet op de werkvloer van de veterinaire dienst mag verschijnen. En dat vanwege een opdracht die hij zou hebben gegeven afgelopen weekend om 2 honden uit Santo Domingo af te maken. De honden hadden volgens iedereen die erbij betrokken is wel de juiste papieren, maar konden niet alles overhandigen. En dat heeft ertoe geleid dat de 2 honden zijn omgebracht. Het heeft veel commotie opgeleverd, deze zaak, onder meer advocaat Aschim Henriques. Hij zegt dat het niet de eerste keer is dat beesten eigenlijk zonder geldige reden zomaar worden omgebracht. Eerder ging het om 600 grasparkieten die werden ingeslapen, aldus Henriques. Mensen die meer ervaringen hebben kunnen contact met de advocaat opnemen. Het is een beetje onduidelijk of hij nu een overleg heeft tussen CMC en ENJA hier op Curaçao. Maar minister Ernst Kuipers is onderweg naar Curaçao. De Extra meldt dat hij behalve voor een speech bij de dag van de herdenking van de slavernij die morgen plaatsvindt, ook gesprekken zal hebben over CMC. Ernst Kuipers is namelijk de minister van Volksgezondheid in Nederland. En ook zijn er nog punten over ENJA waarover gesproken moet worden en die ook te maken hebben met zijn vakgebied. Dus volgens de krant zouden er behalve voor zijn komst hier op 1 juli ook gesprekken plaatsvinden over andere zaken waar Nederland en Curaçao momenteel mee aan het overleggen zijn. Minister Van Heydoorn sprak alvast over 1 juli. De minister van Onderwijs, Cultuur, Wetenschap en Sport, Citré Van Heydoorn, gaf gisteren een persconferentie waarin hij onder meer keek naar morgen, de dag van de herdenking van de afschaffing van slavernij in 1863.
Volgens velen zal de koning, Willem-Alexander, in navolging van minister-president Rutte ook zijn excuses aanbieden. Dat zal hij doen tijdens een speech in Amsterdam. Morgen vindt er dus een bijeenkomst plaats op het Brionplein en wordt er gezamenlijk gekeken naar die speech van Willem-Alexander. Volgens Van Heijdorn zou het mooi zijn als die excuses worden aangeboden, maar hij kan natuurlijk pas reageren als de speech daadwerkelijk is geweest. Eis van 9 maanden voor agent. Opmerkelijke zaak gisteren in een hoger beroep in de zaak El Capo. Die gaat over de invoer van drugs op Curaçao. De verdachten in die zaak die worden niet meer vervolgd, maar er is wel een hoger beroep tegen een agent met de initialen JJ. Die zou namelijk het onderzoek hebben gedwarsboomd door informatie aan de betrokkenen te hebben verteld. Dit onder meer vanwege vriendschap met de betrokkenen bij El Capo, maar het Openbaar Ministerie vindt dat de agent daarvoor moet boeten. In eerste instantie was er 12 maanden gevangenisstraf geëist en 5 maanden een verbod van 5 jaar op het werk als politie. Dat is toen niet goedgekeurd. Nu in hoger beroep eist het Openbaar Ministerie 9 maanden straf tegen deze agent die zelf ontkent. Hij zegt, ik heb altijd juist goed samengewerkt met het Openbaar Ministerie, maar volgens het Openbaar Ministerie begrijpt de agent het concept van integriteit niet. Zoals gezegd, het is morgen 1 juli, dan volgt de grote herdenking van de slavernij op het Brionplein. Ook op 2 juli is het feest op het Brionplein en minister Van Heijdorn gaf aan dat het een traditie is dat Dia di Bandera daar wordt gevierd en dat zal zondag ook niet anders zijn. Een van de hoogtepunten, behalve de vele optredens, zal ook de uitreiking zijn van de Cruz di Merito aan mensen die zich voorbeeldig hebben gedragen op Curaçao en veel hebben betekend voor de samenleving. Daarover later meer. We gaan eerst even naar de reclame, dan zijn we zo bij u terug. Pizza Hut ha cumprido 40 años y ese nos se celebre en grande. Con nos, celebration meal. 2 small pizza, 1 topping, 6 cinnamon sticks, 6 breadsticks, pa 40 florin. Cheese y enabodatos nang patras di ebon y tire de muzon. Asina, boting chance di gana, di edepes nang di correnden for 2. Pizza Hut. Pizza Hut. Pizza Hut. For the love of pizza. Dan gaan we even terug naar wat ik net genoemd heb over 1 en 2 juli. Voor veel mensen is het niet precies duidelijk wat er allemaal gaat plaatsvinden. Maar zaterdag 1 juli begint er al om 7:15 een bijeenkomst voor de Mars van de Emancipatie. Die gaat daadwerkelijk om 7:15 plaatsvinden van Punda naar Otrabanda. En dan op het Brionplein vindt een grote herdenking plaats van de afschaffing van de slavernij in 1863. Met onder meer een speech van de Nederlandse minister Ernst Kuipers. Maar bijvoorbeeld ook van minister Citré van Heijdorn en Gilma Pik-Pisas, onze minister-president. Een dag later, op 2 juli, volgen er weer grote festiviteiten op het Brionplein, maar dan in het kader van Dia di Bandera. Dat begint ook al vroeg. De officiële stations op het Brionplein worden dan gevuld en mensen vanaf 7 uur zijn dan al aanwezig, maar om 7:15 begint het allemaal officieel op het Brionplein. Wilt u erbij aanwezig zijn? Wees op tijd. Wilt u meer informatie? Kijk vandaag in Nu Extra, want het zijn 2 uitgebreide pagina's vol met het hele programma van wat er allemaal gaat gebeuren dit weekend op Curaçao en vooral op het Brionplein. Daarnaast wordt er ook nog naar Bandabau gegaan en wordt zondag de heropening van het Museo Tula gevierd. Er zijn heel veel activiteiten. Steek uw licht op, dan kunt u ervan genieten aanstaande weekend. Dan gaan we nu naar een heel ander onderwerp, echt een totaal ander onderwerp, en dat zijn haaien. Er zijn namelijk deze week haaien op Playa Lagoon aangetroffen en daarover verschenen verschillende beelden op sociale media. Veel mensen zijn bang voor de haaien, maar is dat eigenlijk wel terecht? We spraken erover met Cor Harmete, hij is van Carmabi, hij is docent, hij is van het departement educatie bij Carmabi en een haaienkenner. Hij weet veel van haaien en aan hem vroegen we de vraag, haaien op Lagoon, is dat eigenlijk gevaarlijk? Is dit gevaarlijk voor mensen? Nee, absoluut niet. Absoluut niet. De meeste haaien zijn wel predators, roofdieren.
Maar wij staan absoluut niet op het menu van haaien. Haaien eten vissen en dat vinden ze heel erg lekker en andere zeedieren. Maar mensenvlees is niet hun favoriet. En het rare is, heel veel mensen hebben het vaak over haaien-attacks en dat er incidenten zijn met haaien. Hier op Curaçao is er nog nooit officieel een melding geweest van een attack van een haai aan een persoon. Oké, maar hoe komt het dan dat we toch zo bang zijn daarvoor eigenlijk? Nou, dat is echt heel raar. We krijgen heel veel kinderen hier ook in het Marine Education Center op Piscadera bij Kermadi. En die kinderen zitten in groep 7, groep 8, dus die kinderen zijn 10, 11 jaar. En als je dan doet, van 1970 van de film Jaws, dan weten die kinderen dat dat de film Jaws is. Dus, en die kinderen waren toen nog lange na niet geboren toen die film er was. Dus op een of andere manier hebben haaien echt een enorm slechte naam. En dat is heel vervelend, want ook veel vissers of sportvissers en andere mensen zeggen, nou ja, liever een dode haai dan een levende haai, want haaien eten onze vis op en dus het is een concurrent voor ons. Maar het is juist andersom. Zonder haaien worden de zieke en de zwakke en de oude vissen niet opgegeten. En dan krijg je juist een hele ongezonde visstand. Dus ze houden eigenlijk juist de vispopulatie in stand. Tijd dus om ervoor te zorgen dat er een beter beeld ontstaat over haaien. Ja, zeker. En ook aan kinderen leggen we heel vaak uit van ja, natuurlijk zouden ze mensenvlees kunnen eten, alleen dat vinden ze niet lekker. Wij zouden ook kakkerlakken kunnen eten, daar gaan we niet dood van, maar het is niet dat we het lekker vinden. Dus die haaien hebben dat hetzelfde. De Great White Shark komt hier niet voor, maar er komt wel een hele grote hoeveelheid haaien voor op Curaçao, af en toe, niet altijd. Maar het gaat om hammerheads, makreelhaaien, roggen, die behoren ook tot de haaiensoort. Tijgerhaaien, verpleegsterhaaien, zogenaamde nurse sharks en de walvishaai. Die is heel groot, maar eet alleen plankton. Het benadrukt maar eens wat Cor Harmete zegt. Het is goed dat de haaien er zijn. Het is veilig om te zwemmen. Heb geen angst. Mensen zijn bang, want wat ze gezien hebben op tv bij Discovery Channel en andere enorme, hoe noem je dat? Ja, sensatiekanalen. Is dat je inderdaad ziet dat de haaien attacks zijn. Maar dat is of de Great White Shark, nou die komt hier niet voor. En het zijn meestal per ongeluk aanvallen. Dus een haai die denkt dat een surfer een schildpad is of een rob. Dus als je op de surfplank ligt en een beetje aan het peddelen bent, dan lijkt je van onderaf gezien net alsof je een enorme schildpad bent. Dus zo'n enorme haai denkt dan van dat is... en meestal is dan na de eerste hap komt hij erachter dat het niet zo is. En houdt de aanval ook op. Dus mensen worden meestal niet opgegeten door een haai. Meestal niet. Dat is toch een opbeurende gedachte. In ieder geval, haaien zijn niet gevaarlijk en u kunt dit weekend heel veel doen op Curaçao op het Brionplein. Dat zijn twee belangrijke punten van deze extra journaal. Rest mij nog u te vragen u te abonneren als u ons kijkt via Facebook. Ons te volgen op Facebook en abonneren op YouTube. Een dag zal ik het leren, maar in ieder geval, als u ons bekijkt, klik daar op de knopjes volgen op Facebook of abonneren op YouTube. Dan heeft u voor uzelf altijd, weet u wanneer er een nieuwe aflevering van Extra Journaal is. En als er andere breaking nieuws is, hoort u dat ook sneller. Tot zover, een hele prettige dag. Fijn weekend, tot maandag. Het allerbeste. Dag.